We zijn hier net om bekeuringen te schreeuwen, we zijn hier net om mensen te pesten en geld uit de boezen te scoren. We zijn hier voor iedereen zijn veiligheid en het is natuurlijk fantastisch om hier te recreëren in het Friese wetter, zeker met dit mooie waar. Dat zorg ik een heel soort mensen op het wetter, dus daar moeten we misschien al goed oppassen dat het echt veilig gebeurt. Hey mannen, we hebben hier een stuurboordswalverplichting. Je bent hier op het Prinses Margriet kanaal, dus je moet stuurboordswal varen. Oké, dat zal ik doen. Dankjewel. En een motor in het water in het kanaal. Stand by. Ja, doe je dat nu? Maar dan merk je gewoon dat toeristen hier komen te recreëren en daar eigenlijk geen rekening mee houden. Die krijgen een rubberboordje bij hun hierboord leveren, met een 5 of 6 pk motor erachter. En die sturen hun jonkies van 10 of dem mooi het wetter op. Nou, dat kan net. Hè? Dat is onverantwoord. Het mooie even dat maait ik net. Hoe oud ben je? Ik ben 13. Dat is 13? En jij bent 12. Oké. Hey, hoe snel mag je hier varen, denk je? Geen idee, hè? Dat is 9 kilometer. Je mag hier 9. En weten jullie hoe snel je ongeveer ging? Nee. Denk je harder of zachter dan 9? Harder. Harder toch wel, hè? Dat gingen jullie ook. Mijn verzoek is dan ook om rustig terug te varen. Je ouders te vertellen van, hé, we hebben op kop gehad van de politie. En we mogen hier niet meer in varen. En als we onze volgende keer zien varen, dan krijgen we een bekeuring. Zie je die rook? Ja. Kom even daar even zien. Ja, dat zien we even. Ja, genau. Hey, je dat ondersteunen? Dat branden? Wie de beheerder van het vuur? Want wie weet je wie hier verantwoordelijk voor is? Geen idee.